Hallo, vriendjes overal. Wat ik je nu ga vertellen, dat is niet mis hoor. Het heeft te maken met een hele deftige oude meneer. Waar we deze dagen veel aan denken. Let maar op. Nou, Pipo, daar begrijp ik niets van. Stel je voor, Kluk-Kluk komt binnenrennen, zegt geen goeiedag of iets, maar gaat meteen onder de tafel zitten. En hij komt er niet meer onderuit. Nou ja, ik weet niet wat ik ermee aan moet. Niks, Babbeloe. Laten we rustig zitten, hoor. Het is erg ongemakkelijk onder de tafel. Ja. Kijk eens, Babbeloe, wie daar aankomt. Maar dat is Sinterklaas, Pipo. En Zwarte Piet. Dag Sint-Nicolaas. Ach, daar is de Pipo. Dag, gaat u zitten, Sinterklaas. Dank u. Ach, Pipo, wat nou gebeurd is. Zo vleeselijk. Zo splijtig. Ja, Piet. Wees nog maar kalm, hè. Het is heel erg wat er gebeurd is, maar er zijn nog veel erger dingen in het leven. Oh, vleeselijk. Ja, maar wat is er dan gebeurd? Paalt. Zijn Floetsie. Wie is Floetsie? Ja, Piet probeert uit te leggen dat mijn paard verdwenen is. Dat is heel erg, Sinterklaas. Want het is een hele trouwe schimmel, hè. Tenminste, dat staat in alle boekjes. Ach, zo'n trouw beestje. Maar wat gebeurt? Paard staat aan boom gebonden. Ding komt over. Zo'n straaljager, hè? Ja, mijn paard schrok zo hevig, hè, dat hij rukte zich los en verdween in het bos. Floetsie. Ja. Oh, wat erg, Sinterklaas. Ja, en u kunt uw paard niet missen. Nee, want u moet nog zoveel kindertjes vannacht bezoeken, hè. Dus u moet alles weer over die daken rijden. Zonder paard kan dat nou helemaal niet. Pipo, hier moet iets gebeuren. Ja, Mameloe, alles goed en wel. Maar wat moet Pipo hier aan doen? Ik heb geen paard. Wacht eens. Ik heb wel een ezeltje, no. Als ik dat lieve diertje een nachtje mag lenen, nou, heel graag hoor. Ja. Natuurlijk, Sinterklaas, maar hij is niet zo deftig. Oh, Sinterklaas Nico zit op ezeltje. Pietje vast. Hou je kalm, hè. Hou nou eens op met dat lachen, hè. Help Pipo liever met het... Met zijn ezel, hè? Ja, kom maar mee, een Zwarte Piet. Ja. Gaat het in, Nicolaas? Ja, dat gaat ze altijd, hoor. Dag, hoor, hartje. Zit je hier nou nog? We waren je helemaal vergeten. We hebben bij nog allemaal verdrijven, de Pipo. We zaten heel rustig voor de weerwamsel tent. Wij horen bij plotsklaps, klippende klappende klap. En wat komen uit het bos vandaan? Een groot spookbeest. Een wit, bleek, groot spookbeest. Nou, we zijn met één kop over de hals vertrokken, zeg. Kluk-Kluk. Ja. En zit dat bleke beest nou nog voor jouw weerwam? Oh, dat zal er wel, dat weet ik niet. Wacht eens eventjes. Sinterklaas, kom maar terug. Je paard is terecht. Oh, hij is al weg. Sapperde flap. Misschien zijn er wel kinderen die op een nacht een ezeltje ja hebben horen roepen. Nou, dat was Pipo's ezeltje. Maar Sinterklaas heeft zijn paard weer terug, hoor. En jullie hebben slaap. Dus... Dag vogels. Dag bloemen, dag kinderen, wel te rusten.